Voorzitter, in dat kader zijn we vrij, voorzitter, om dan wetten hier te toetsen. Wetten hier bij te schaven en bij te werken naar... Ja, lid Jones. Voorzitter, lid Jones leidt me af. Je kunt continueren. Ja, voorzitter, we gaan verder. Voorzitter, wat ik hier heb gevraagd, voorzitter, is waarom deze wet prioriteit geniet bij de initiatiefnemers. Dat heb ik gevraagd en ik kijk uit naar de beantwoording van de initiatiefnemers.